Het is al van 2016 geleden dat de Tall Ships Antwerpen aandeden. Van vrijdag 22 tot maandag 25 juli zijn de schepen te bekijken en te bezoeken in de verschillende dokken van de Antwerpse stadshaven. Maandag 25 juli vertrekken ze dan opnieuw voor een race van 10 dagen richting Aalborg in Denemarken. In totaal zullen de komende dagen een 40-tal zeilschepen de haven aandoen. Van kleine 14 meter schepen tot schepen van bijna 100 meter zoals dit Pools A-klasse schip uit 1982. De Port of Antwerp Bruges is mede-organisator en is alvast erg blij met de massale aandacht die deze race met zich meebrengt. Met de Tall Ships Race willen we de interesse aanwakkeren bij de Antwerpenaar en de Vlaming voor de haven en de scheepvaart. En via de historische schepen willen we ook de aandacht vestigen op de tweede grootste haven van Europa die hier ligt, op de bedrijven in die haven en op de welvaart die die haven creëert. Grote bedrijven uit de Antwerpse haven zijn partner van dit event. PESA Belgium, MSC en zelfs Lantis, het bedrijf achter het Oosterweel-project, vindt dat de Tall Ships Race een positieve invloed hebben op de uitstraling van onze Antwerpse haven. Peter de Wit van Antwerp Nautical Center is alvast erg blij met de beleving op het water. Wij zijn heel blij met initiatieven zoals de Tall Ships Race, dat Antwerpen dat binnenhaalt. Als Antwerp Nautical Center kunnen wij alleen maar van dromen dat zo'n dingen de stad meer aantrekt om meer activiteit op het water te krijgen. In Nederland zijn we dat gewoon en wij hopen op een dag dat dat hier ook is. We hebben hier een fantastische locatie in de stadshaven om dat te doen. En we hopen dat daar meer gebruik van zal worden gemaakt in de toekomst. De pleziervaart, watersport, beleving op het water. Peter de Wit is niet alleen blij met de beleving op het water. Ook voor hen als bedrijf belooft het een erg druk weekend te worden. Ja, Antwerp Nautical Center faciliteert algemeen aan de pleziervaart en specifiek staan wij met ons Nassau Technics stand-by voor als er technische pannen zijn op de Tall Ships schepen. En met ons bunkerbedrijf leveren wij gasolie en drinkwater aan de Tall Ships schepen. De Tall Ships Race brengt niet alleen drukte voor de bedrijven met zich mee, ook qua bezoekers verwacht men een grote opkomst voor dit gratis event. De organisatie verwacht meer dan 500.000 bezoekers, te meer omdat dit event ook nog eens samenvalt met de Antwerpse bolletjesfeesten in het centrum van de stad. Vrijdagochtend was er alvast heel wat bekijks voor de schepen, zowel van op de kade als van op het water.